En dan vraag ik genoeg aandacht voor een mens die de vastelavond helemaal in zijn hart heeft zitten. Dat Scheldertreuver, als zeer is een QV, Rousseau dit jaar. En er is nog heel veel meer dingen gedaan voor ons dit jaar. Meneer Groete, Rousseau. En vandaag wil ik zeggen dat dat het richten, juist onder de boordstief, dat nu al heel goed hagen is, het huis onder het loeren in te schieten. Dus dit lijst doe je dan, hè? Weer langzaam, de Maalsheuvels. Ja, dat is allemaal met springen. En achter op de kade dan. Wat een volk, ongelooflijk. En dan volgt van de muziek weer in de streek. En ik hoop weer de trappenhuizen. Weer eerst 11 jaar. Alle 44 kiezen om de zeven te maken. Ik heb maar niet met iedereen door. Blijf even staan. Probleem, blijf even staan.
zijn zo gezellig in Mestreech. En iedere held van iedereen. Mwah, mwah, mwah. Love is in the air. Oh, heerlijk. Geef me naar Mestreech. Met z'n vastelavond. En met hier goede artiesten. Onder andere Duo XL. Nee, niks wat ik maak. Dat is niks. De moesten de winst met wat ik maak. Vindt u niet? En het weer. We hebben een zonneprins. Hoor u de eerste? Goed om mijn papa en mijn man. Kan ik doen.
Mestreech? Nee, voor mezelf, maar ik heb op YouTube. Oh, wat YouTube? Dan zeggen, oma zit op de verharing. Dag oma. Die heeft al uitgebroken, maar die zit op de verharing. Dag oma. Wetenschap dan. Wetenschap voor oma. Hey op! Kom op, ga in de optocht! Kom op! Ik ga de lamp zijn, maar niet goed. Als je er nu niet lust, heb ik het iets frietvurig. Dan moet je met naar rechts toe. Maar ik zou verdedigen. Dit is handgemaakt. Wel duur. Hij pakt nu dus een lilletje in bed.
collega. Nee, collega. Is het Geer van meneer? Ik ben ook van alleen. Nee, MTV. MTV, oké. Oh, weer dat CNN. Oké. Hoi. Bye bye.
zit hij nu? Op de trappen. En dan kun ik niet meer denken van de zullen